Mooi een grutte kraan is het stroomzwembad van Maarten van der Weijden op zijn plak zet. De oud-Olympisch zwemkampioen gaat van Vreeta in 4 dagen 200 kilometer in het bad zwemmen. Het staat op het bindplak van Hotel Abdij in Dokkum. Het bad moest op het laatste moment nog een oorplak daar. In het eerste stuit zou het volle grutter uitpakt worden. Een soort plak vinden op de markt. Dus het zou wat grutter worden. Maar helaas, maar die coronamaatregelen kon dat net met in. Maar de zwemactie wil hij zo vol mogelijk yield ophellen voor onderzoek naar kanker bij mensen met een verstandelijke behandeling. Naast het stroomzwembad van Maarten staat nog een bad. En dat is van mensen die het een stukje mooi zwemmen willen. Er zijn geen taskogels welkom bij de actie, maar om het toch wat gezellig te maken, betinkt de organisatie van alles. We krijgen dat hier mijn kriestpiem en mijn houtsprokkels en dan komen hier jachtjes, dat we het hier toch nog een beetje gezellig aan klaaien kunnen. Het zijn natuurlijk donkere dagen, er mij natuurlijk niks plak vinden qua corona. Dus om toch nog een beetje gezellig te creëren, ben ik blij dat dit wat terug in kan. Nog even de puntjes op de i en dan gaat het on. Wij zijn er helemaal klaar voor. Ja, alle inkippen ben die morgen en toen zijn we nog gewoon het voorbereiden en vreet keer we los.